schatten. Heb je alles gehuurd van de Woos? Ik huur hier helemaal niks. Heb je alles gehuurd van de Woos? Ja, nee. Weer wel? Hadden moeite weer wel? Weer niet? Weer niet. De Woos is ook zo'n clubje van mensen die eens per jaar wat organiseren. Dus de kunt ze net formeren. En als ik zeg, ik wil lid worden, dan kunnen ze het vergeten. Dat gebeurt dan niet. De buurstof wordt gevraagd. U is lid. Betaalt 24 meijer, 22 euro's. En de buurstof lid, dan moet ze aanwezig zien op de jaarvergadering. En op die jaarvergadering gebeurt van alles en nog wat. Ze hebben sinds een paar jaar een orkest. En dat orkest, dat heet het Woosorkest. Nog een keer. Wie heeft het orkest? Het orkest het heet? Het Woosorkest. En wie houdt ons bezig met verjonging? En het Woosorkest houdt zich bezig met integreren van andere culturen. En bij de Woos is het zo een broek dat er af en toe is wat mensen uit dorpen komen, maar het afgelopen jaar zijn ze wel heel wiet gegaan. Ze hebben een Venlose Marokkaan. Jawel, dat geeft ook. Je hebt net al een stukje integreren gezien. Christine, ook iets broeder dan ik, dat doet al jaren mee. Ze hebben er een, de heet Abby Shagroen. Nee, Shalgoen. Shalgoen. Shalhoen? Goen. Wie? Shalgoen. Abby Shalgoen, heb je het gehoord? Broeder dan ik. Muzikaal hoor je dat die. En de grote boel, dat gaat gedaan huren. Achter mij huurde er een ander opgebouwd. De komende 10, 15 minuten kunt je genieten van een heel klein inkiekje in wat er bij de Woos allemaal gebeurt. Niet verder vertellen. Zie je voor jongens. Quinn. Weet je, een beetje een Woose orkest. En we komen voor een beetje muziek gemaakt. Ja. En dat is zo wat de bedoeling. Dat is geen allemaal even zingen. Ja, ik kom er niet uit zingen. Ja. Oké, daar kom ik. Weet je iedereen weer? Vooral zitten.
Niet meer. Die andere arbeiders, die andere, hoe heette die? Mohammed gastarbeiders, die andere gastarbeiders pakken onze banen. Wij werken hier hard. Wij Marokkanen, Turken, altijd hard werken. Maar nu zijn andere mensen gekomen en die stelen onze baan. Die pakken onze banen af. Wallah, ik weet niet waarom. Wat is deze? Het zijn, ik zeg jou, andere buitenlanders, het zijn Polen. Wallah, Polen overal. Polen hier, Polen daar. Niet meer toiletpoetsen, kan niet Polen. Niet meer asperges. Wallah, asperges steken kan niet. Polen stelen alles. Maar Polen die drinken veel. Wallah, die drinken heel veel vodka, drinken veel spiritus. Die drinken veel. Niet als hier zo Gronds bier. Nee, echter bier van de Aldi. Wij zingen nu een liedje. Gaat over de Polen. En het naam van die liedje is het autobusje. Het autobusje riet meer. Dus wij zingen een mooi liedje. Oh yeah, that is good, that is good, that is good, that is good. Oh yeah, that is good, that is good, that is good. Kom en achter de been. Hey! Kom en achter de been. Een autobusje, de jaren zijn dood. De jaren zijn dood. De jaren zijn dood. De autobusje, de jaren zijn dood. De jaren zijn dood. Zag jongen,